Ja, daar zien we weer. En neven mij zit het jeugdtrio van Jeugdkarnaval van Maasbree. Vertel me, wie zit er neven mij? Ik ben Koen, ik ben adjudant. Ja, ik ben Willem, ik ben Prins. En ik ben Suus en ik ben ook adjudant. Kijk, 3 man, of 2 man, 1 vrouw sterk eigenlijk, hè? Ja, ja. Want jij ziet, 25 januari waar ik uitkomen, hè? Heb ik dat goed? Ja, dat klopt. Kijk, hoe was dat? Ja, ik vond dat echt fantastisch. We zaten al vanaf volgens mij 6 uur of zo in die kelder bij me af. Ja, en het was spannend. En toen kwamen die bühne op, dat was echt fantastisch. Ja, en dan is het wel spannend in die oren ervoor. Maar in die monden ervoor dan, wie was dat? Ja, dat vond ik toch ook nog wel spannend soms. En dan bijna verklappen en dan toch nog kunnen redden op het laatste moment. Maar ja, Wat waren er verdenkingen dat jij het trio ziet zien? Ja, best veel. Ja. Vooral de prins. ja dat hebben me toch veel gevraagd of ik jeugdprins was in Bree. Ja. En wat zei ze dan als iemand sticht het vrucht? Ja, de laatste week was ik wel leuke smoesjes aan het verdenken. Maar daarvoor was het gewoon echt heel kort nee. Ja, daar werd ze ook steeds creatiever in, denk ik, hè? Ja, dat zeker. Ja, ja. En het uitkomt is, we zitten dan in de kelder bij het MAF zitten we te wachten. Wat gebeurt er ondertussen allemaal in de zaal? Ja, de mensen komen binnenlopen. En ja, een beetje muziek gedraaid. En ja, eigenlijk gewoon een beetje wachten tot de mensen binnenkwamen. Ja. En dan wachten de mensen in de zaal totdat jij op het podium komt. Ja. Ja, ja. Ja, en je hebt gisteren al de zittingen vertelde je net, hè? Ziet je al geweest? Wie was dat? Ja, dat was heel leuk en heel gezellig. Heel gezellig zelfs. Ja, ja. Ook laat? Wow, dat viel al mij tegenover de rest van de avonden. Ja, want wie laat waren de rest van de avonden? Ja, met het uitkomen waren we om 5:30 thuis. Dan werden er weer bijna licht. Ja. Dan is het wel geslaagd, toch? Zeker. Ja. En gisteren de zittingen en Brie het sinds een paar jaar ook de storingen hè, op een zaterdag. Ziet je er ook bij vanavond? Zeker. En wat kijk je dan het meisje naar uit? Ja, ik vind de artiest altijd geweldig. Ja, op zo'n stoningavond. Ja, gewoon de gezelligheid met de rood en met de kamerui. Dat vind ik echt geweldig. Ja, nou, dat is ook het belangrijkste, denk ik. Hè? Ja. En je hebt over 2 weken, ik zie bij dich al de button van de Britse boetezitting van een paar jaar geleden. En dan ziet je dit jaar denk ik ook weer te vingen. Maar nog veel belangrijker, wat is er de dag erna? Ja, dat is de receptie, ook bij het MAF. Ja, ja. En zo'n receptie, wie leeft ze dan naartoe? Ja, als de boetezittingen de dag van tevoren is, dan denk je er niet over na. Nee, dat is het goede antwoord, toch? Ja. En als je nou over dat ganse carnaval of vastelovenseizoen heen kijkt, waar kijk je het meisje naar uit? Door de carnaval zelf. Ja, dan de carnaval zelf, ja. Ja. En is er door ook een dag dat het meisje uitspringt? Nee. Nee, ik heb er gewoon in het algemeen heel veel zin in. Ja. Want de vasteloven en Brie, ik noemde het straks ook al aan, dat is echt in een dorp, het is echt een dorpsgevoel. Wie zien die dagen er eigenlijk uit in Brie? Ja, laat naar bed. Vroeg op, waarschijnlijk. Ja, Ja, zeker. Het is zondag, moet je altijd vroeg in de kerk zitten, of is het met de vastelovensmis? volgens mij wel. Maar Met een dag kijken, dan komt het allemaal goed. En met die dag, met welke spreuk god je dan? Wie god je die dag in? ja, Deze vastelovend, ken hem maar op, met een knip voorop. Nou, dat kan niet beter. Dat moet en zou wel een leuk feestje weer, hè? Wij zijn dus bij de Britse boetezitting, want daar zien wij ook te vingen. En nou gewoon kijken naar een clip van Cartouche.